Het actiecomité had voor de zoveelste keer de spandoeken uit de kast halen. Al jaren streden ze voor een toekomst van het cultureel centrum De Skans op het Joedijstige plak. Het besluit van het gemeentebestuur om de Skanstocht te verhuizen, doch de man je dan niks zeer. Er wordt naar de gedicht net luisteren. En we kunnen hoog springen, we kunnen leeg springen. Het gaat toch, zeggen ze. En wij hebben nog zoveel actie die al. En dan wordt een keer bij ons komen kijken. Maar de wethouder zei, we gaan een klankbordgroep in werking stelt. Is nooit gebeurd. Ze hebben niks gedaan. Al 54 jaar is de Skans het culturele dorpshuis van de Gediek. Een plak dat bij naam een soort ouderen komen, maar dat ook op het toneel een soort te zien is. Het gebouw is oud en versleten. Toch is dit een bijzonder plak met historie, vinden de actievierders. Opknappen lieke lang een optie, maar daar kiest de gemeente uiteindelijk net voor. Je pakt samen een dorpshuis net uit een dorpbouw. Ik net uit de Gediek. Dan moeten we straks met z'n allen naar een gymnastieklokaal daar. Hier wordt aans de nieuwe multifunctionele accommodatie gebouwd. Er is plak voor gymzalen, scholen, benopvang, maar ook biljet en theater. De Skans 2.0 is maar. En de kosten 9,3 miljoen euro. En maar die kosten hebben gewoon echt een soort moeite. Uiteindelijk zal er toch wel 1 miljoen of 6 geïnvesteerd worden maar in een nieuwe Skans. En dan krijgt de nieuwe Skans minder faciliteiten dan we nu hebben. Dus met oren worden, we moeten een heel soort geld investeren om minder te krijgen. En dat is de dwaasheid gekroond. 4 oktober moet de gemeente hier de knoop definitief terughakken. De meerderheid liet het voor. Maar dat houdt de actievierders net zin om haar strijd terug te zetten. We gaan terug tot de Riets beslist had. En jij houdt net op. Houden wij net op.